TBN Prime Alert van donderdag 18 december 2014. Uw aandacht voor de headlines. SMS-dienst CBB moet dienstverlening efficiënter maken. U14 voetballers uit TNT voor vriendschappelijke wedstrijden in Suriname. Oplevering multifunctioneelcentrum in CORONIE. Scholieren in seksvideo worden afgeschreven van school. Familieruzie neemt steeds ergere vormen aan. Tas met geld gestolen uit voertuig distributeur. Handicraft Festival 2014 van start. En VHP BOUTERSE probeert SANTOKHI MONDDOOD te maken. Het Centraal Bureau voor Burgerzaken wil het steeds makkelijker maken voor de Surinaamse burger en heeft daarom vandaag een sms-dienst gelaunched. En dat houdt in dat wanneer u in feite informatie moet krijgen of uw ID-kaart binnenkort vervalt, dan krijgt u zo'n sms'je. Of wanneer uw paspoort al klaar is, dan krijgt u ook tijdig een sms'je dat u uw ID-kaart kan ophalen en waar kunt ophalen. En de rode draad door de speeches van de directeur van CBB als ook de minister van Binnenlandse Zaken is geweest om te gaan naar een stukje efficiëntie en een stukje klantvriendelijkheid. Want door efficiëntie wint men niet alleen maar tijd, maar ook heel veel kosten. We voeren u naar het moment van de launch van deze sms-dienst van het Centraal Bureau voor Burgerzaken, als ook de speeches van CBB-directeur, als ook de minister van Binnenlandse Zaken. CBB verbetert de dienstverlening en speelt in op de behoeften in de samenleving. Is uw identiteitskaart vervallen? Of uw paspoort al in orde? U krijgt vanaf nu een sms-bericht van het CBB hierover. Snel en efficiënt burgerzaken doen? Dat kan met het Centraal Bureau voor Burgerzaken, CBB. Directie en functionarissen van het ministerie van Binnenlandse Zaken en het Centraal Bureau voor Burgerzaken, genodigden, overige aanwezige leden van de media. Ik heb ongeveer een week terug, 1,5 week terug, bij de launch van de PSA-kaart, heb ik aangegeven dat als we op CBB zijn, als we als burgers ons aanmelden op CBB, we ervan uitgaan dat we de juiste gegevens krijgen van het CBB. Ik sta vandaag weer hier en ik hoor weer Lailes. En ik moet er iets van zeggen, want ik heet Lailes. L-E-I-L-I-S. Dus vooral als ik op CBB ben, let ik erop, omdat we ervan uitgaan dat hier de juiste gegevens worden weergegeven. Dus ik zal het steeds blijven zeggen, zolang ik het verkeerd hoor. Ik heb op 25 juni 2014 op Bureau Burgerzaken voor Combi het bevolkingsadministratiesysteem Suriname BAS officieel in gebruik genomen. Met dat systeem zijn de wachttijden aan de loketten niet alleen significant korter geworden, maar er wordt tevens enorm veel tijd en geld bespaard. Omdat er wordt gewerkt met een centraal bestand, waardoor de informatie over één bepaalde burger niet kan en zal verschillen op de respectieve bureaus voor burgerzaken. U hoort het, hè? Ze mogen niet verschillen. Dus ik ben geregistreerd op het bureau Centrum aan de Sofie-Redmondstraat. Als ik naar mijn gegevens ga kijken, ergens in CORONIE, moeten de gegevens kloppen met wat er aan de Sofie-Redmondstraat bij het bureau Centrum in staat. Bij die gelegenheid heb ik aangegeven dat verbetering van de dienstverlening van de overheid met een sterke focus op alle afnemers van overheidsdiensten als onderdeel van de rationalisatie van het overheidsapparaat is opgenomen in het ontwikkelingsplan van de regering Bouterse Amirali.
Ik gaf ook aan dat in het OP de nadruk is gelegd op het organiseren, vereenvoudigen, digitaliseren van de overheidsdienstverlening naar de samenleving toe door gebruik te maken van informatie- en communicatietechnologie, ICT, en dat het BAS ongetwijfeld een bijdrage aan de daarnet genoemde beleidsdoelen van de regering levert. En ik zei toen ook nog dat er meer verbeteringen zouden volgen. Wel nu, vandaag is het weer zover, weer zo'n moment van innovatie van de dienstverlening. Het moment waarbij het startsein wordt gegeven voor het verzenden van CBB-sms'jes, shortcuts, message service berichten. En middels deze dienst maken wij onze ambities waar. Ons ministerie werkt en het werkt. Dames en heren, in de afgelopen periode is gebleken dat de inzet van ICT onontbeerlijk is voor het terugdringen van de wachttijden en de onderlinge gegevensuitwisselingen binnen de dienstverlening. We hebben niet of nauwelijks kunnen inschatten wat de impact van social media als Twitter en Facebook, maar ook Wikileaks of mobiel breedband internet op ons leven zou zijn. Wie kon de impact voorzien van tabletcomputers zoals de iPad en zijn opvolgers? De snelle ontwikkeling van de informatietechnologie leidt tot ingrijpende veranderingen in de netwerksamenleving en in de manier waarop wij als dienstverleners met onze burgers omgaan. Tegen de achtergrond van deze maatschappelijke ontwikkelingen werkt de overheid aan de verbetering van de dienstverlening, transparant, efficiënt, maar ook snel en zeker met optimale inzet van moderne ICT. Met het verzenden van sms-berichten als de nieuwe service van het CBB zullen cliënten middels sms'jes en tekstberichten via de mobiele telefoon worden ingelicht over de status van de paspoortaanvraag en of van de geldigheid van een identiteitskaart. Een service die is opgezet door onze eigen medewerkers van de afdeling automatisering. Ik wil een hartelijk applaus vragen voor deze medewerkers. Modernisering houdt nooit op en we beseffen dat er nog veel te doen is. Het CBB is goed op weg en zal inspelend op de behoeften van de samenleving haar diensten verder blijven verbeteren. Als minister van Binnenlandse Zaken moedig ik de leiding en medewerkers van het CBB aan om door te gaan met de ingeslagen weg en ik feliciteer u met deze mijlpaal. Ik dank u. Op uitnodiging van de Caribbean Center van voorzitter de heer James Ramlal vertoeft momenteel in Suriname de Holy Cross College Arima U14 voetbaldelegatie. Het ligt in de bedoeling dat ze 5 vriendschappelijke wedstrijden spelen in Suriname. We begrijpen dat 1 reeds gespeeld is in Zelora met de groep vandaar en 2 zijn afgewerkt in Suriname, of 3 zijn afgewerkt in Suriname. En het ligt in de bedoeling dat er nog 2 afgewerkt worden voordat ze weer richting Trinidad en Tobago gaan. Vandaar dat we zitten met de voorzitter van de Caribbean Center, de heer James Ramlal. Heer Ramlal, op uitnodiging van de Caribbean Center heeft u deze jeugdigen hier. Hoe zijn de contacten gelegd ooit tussen hun, de Holy Cross College Arima en Caribbean Center? Oké, de luisteraars en de kijkers die weten dat wij Caribbean Center Suriname al meer dan 30 jaar uitwisselingsprogramma hebben met Arima en verschillende andere plekken van Trinidad. Dus wij hebben ze uitgenodigd omdat we regelmatig spelen. Zo komen er volgend jaar een zwemploeg van jeugdigen. Er komt ook een voetbalgroep van jeugdigen. Er komen 2 voetbalgroepen van jeugdigen. En er komt ook een dansgroep. En dat is allemaal met de college
Holy Cross College van Arima, waar wij een sterke binding hebben. Ja. En we begrijpen dat er reeds wat wedstrijden zijn afgewerkt. Hoe is het allemaal gegaan? Nou, wat wij willen, niet demonstreren, maar laten zien, dat door concentratie, samenspel en dedicatie je veel kan bereiken. Dus de wedstrijden zijn goed gegaan. Wij hebben gespeeld met diverse plekken. Ik kom zo op de namen. Arso. En wij hebben ook nog gespeeld in in Kampong. Wij hebben gespeeld met nog een ploeg. Vandaag spelen wij met Robin Hood. En morgen spelen we met een van die dingen van ons. Aha. Maar zo zijn ze gegaan. We hebben met dingen gespeeld voorwaarts. En daar is het 3-3 geweest. Het eerste spel hebben we met Arso gespeeld. Dat was 3-1. We hebben gespeeld gisteren met onze vrienden uit Kampong. Dat was 4-1. En vandaag spelen we met Robin Hood. Dan zullen we kijken wat het wordt. Ja. We begrijpen dat er ook beleefdheidsbezoeken zijn afgelegd aan onder andere de minister van Onderwijs. Ik had gevraagd in een brief of wij met de minister van Sport en Jeugd een ontmoeting konden hebben. Het komt misschien morgen. De minister was uitlandig. En wij hebben een hele grote binding met onderwijs en volksontwikkeling. Dus we zijn gisteren bij de minister geweest en daar hebben ze gesproken. Maar het gaat meer om hoe breng je je zaken. Vele mensen weten niet dat je alles kunt bereiken. Ik zeg het voorzichtig. Dat je alles kunt bereiken door concentratie, dedicatie. Dedicatie betekent jezelf geven, toewijding. En je moet de mensen laten oefenen. Hier, ze wonen, ze leven op Caribbean Center. Maar onze grote Caribbean Center van Para, die hebben we aan Boskalis uitgeleend. Maar Boskalis heeft het nog niet teruggegeven. Vandaar dat wij in de stad wonen. Ik zeg het nog een keer, want er gaan dingen komen over Boskalis. Hoe wij hebben uitgeleend en hoe wij al 30 jaar het centrum runnen. Waarom we dit doen? Dan hebben we ons eigen centrum. En je hoeft niet te bedelen en te vragen. Maar je kan zelf je dingen plannen. En tot nu toe hebben wij alles zelf betaald. Ik hoop niet dat deze of gene autoriteit een beetje wrevelig wordt. En als wij dan vragen naar een donatie, dan gaat hij zeggen, nee, de man is aan bigifassie. Nee, niks bigifassie. Al die jaren hebben we geen bigifassies gehad. Dus plotseling kunnen we ook geen bigifassies hebben. Maar we zorgen ervoor dat je snel kunt beslissen. Niet geen lange beren of todoberen. Die dingen hebben we niet. Je beslist en je gaat door. Onze bestuursleden, maar laten we beginnen met Agnes Schuda. Ze is secretaris, maar ze is een beetje ziek. Dan Wilco Baren, die is ook een beetje ziek. Alfons Sastropalero, onze penningmeester, die is ook een beetje ziek. En dan heb je Humphrey Kanhai, Lorette Neemelk, John Jones is ook een beetje ziek. Dus we hebben een beetje zieke mensen. Maar hoe zijn ze ziek geworden, moet je zeggen? Ze hebben altijd alles gedaan voor jeugd en jongeren. En dan wordt het lichaam een beetje oud en dan zijn ze een beetje ziek geworden. Dat is alles. Helemaal duidelijk, heer Ramlal. Dank u wel. Dank u. We zitten nu met
ook Tietje Glasgow. Zij is de teammanager, als ook de teacher, dus leerkracht. En brother Nevis, hij is de coach van de Holy Cross College Rima onder 14 U14 soccer group. Welcome to Suriname. Thank you so much for having us. It's a pleasure to be here. Yeah. Dit is under 14 soccer team from the college. There has been some games already. Yes. How has it been? It has been a wonderful experience thus far. We've played 5 games? 5 games. We've played 5 games already. We drew 4 of the games. We drew 1 of the games and won all the others. So we look forward again to practice to put into action what we've practiced. Yes, because coach here has been working with the gentlemen for only 10 days before we got to Suriname. So we are happy to see that they're sticking to the strategies, and the strategies are working in terms of them becoming victorious in the games. Yeah. There are youth. What do you hope that they learn from this experience? Okay, so first to begin with, I'm sure coach here would agree. When coach decided to have this team, because it's not the first time we have a contingent coming from Trinidad with about 10 times. With brother Navis. It's about the 10th time that a team from Holy Cross College has been here to play football, and he sees this as youth development. Quite a number of the boys on this team are boys who aspire to be international professional footballers. So we see this as an opportunity to help foster their growth and development. We see this as an opportunity for them to practice the discipline of being on tour, the discipline of balancing time and training and schoolwork and all of that. So we really hope that they use this experience as a preparation and development strategy for their future. Yeah. Having said that, Brother Nevis, how's the level between the suckers from the Holy Cross College Arima and the teams that you have played and the teams of Suriname? Well, what I notice is that we first team now begin into my program. I thought we are quite much better than you all. I'm surprised. For your standard, I was expecting a higher standard. All right. Much higher, but we are only a week and a half. And you are training for so long, maybe over a year or more. And I'm surprised that your standard is not higher. I was expecting it to be higher, as I told Ms. Glasgow, but it has dropped a bit, so I don't know what is the cause. Why your standard dropped. May I interject? The game we played in French Guyana was, even though we won that game, it was a really tough game. We got the most opposition from that French Guyanese team. We also had a really good game with the Javanese in Saramacca. In Saramacca. But still we expected a little more fight from the Surinamese team. Well, I wouldn't say the fight is not beginning, but it could happen today. True with Robin Hood, because Robin Hood is a very, very strong team. Well-established club. It's a well-established club. For many years we come in here and we play in them, and we have a good fight out of them. All right. Yeah. Education and sport go hand in hand? Of course. Even as we visited the education ministry yesterday, the permanent secretary reminded the boys that education is very important, and as their teacher as well, I tend to stress on how important it is for them to balance, because to get a sports scholarship, the grades, the academic grades need to be up to par as well. So I tend to encourage them, even when they were training, before we came to Suriname, some of the training happened during their final exams. So I use that opportunity to help them establish their study time and their training time, where they would learn efficient time management, and it worked well. I have seen, as their teacher, in some of them, not all, but some, I've seen a raise in their grades as well, because some of them really understand the focus
and we have been seeing where it has been beneficial to them. Coach Nevis, what do you hope that this relationship between Trinidad and Tobago and Suriname will establish? Well, it's established since 1979. It's established coming here to Suriname on the culture, education, and football. So it's established pretty long. So we hope that it's continue, and Suriname will take advantage of the situation and say, let's come to Trinidad and see our standard, which we haven't seen them in over 25 years coming to our country. The last team that came was Waganiga, and that's the only one that we invited all the teams, but they never come. But Waganiga was the only team take that opportunity, and they were very good in the football level and very good at the culture level. We had a culture group with them at the same time, and also they had visiting our schools and attending classes, so they saw a new experience, and that was wonderful. That is one day want to see the integrating of the both countries coming together as a CARICOM country, not selling only food for us, but coming and beverage, because that's not what CARICOM is all about. They must know our culture, and we must know their culture. It's about a holistic approach to the integration. So it wasn't just about the sports, it wasn't just about the culture. There we had the education, because as we say, we try to stress among the young people that the education and the sports and culture go together. Let's hope that Suriname takes the invitation and comes to TNT. Thank you very much. It was nice having you, talking with you, and I hope you have still a great time in Suriname. And when you go back, only talk positive things about our we only have positive things. That's why we are here. Yes, exactly. So we will not say bad things and come back here. Impossible. Thank you very much. Welcome. Thank you so much. Ik mag met trots zeggen dat Suriname, ons mooi land, een mooie job heeft geklaard. En deze mooie job is gedaan door de 10 districten waar Suriname uit bestaat. En we hebben het over een mooi woord, decentralisatie. Ik hoef hier geen Bas Amatali meer uit te hangen en te komen uitleggen wat het is. Ik hoef ook geen Iris Gilia te spelen en heel veel de betrokkenheid, de participatie, de samenwerking te benadrukken. Ik ben helemaal geen technisch mens, dus mijn aftak over de technische projecten en alle andere dingen die gedaan zijn in het kader van decentralisatie. Maar ik wil Suriname nogmaals feliciteren namens de minister van Regionale Ontwikkeling, namens de regering met deze mijlpaal. We hebben het gehad over level 1, u heeft het gehoord, u weet het meer dan ik. We hebben het gehad over level 2 en het DR-lid heeft het ook mooi gezegd, op naar level 3. En weet u hoe ik level 3 zie? Voortzetting van alles wat u geleerd heeft, wat u gedaan heeft tijdens level 1 en level 2. Voortzetting, continuïteit geven aan de ontwikkeling van uw district, van uw gemeenschap, van uw samenleving en zeker de verantwoordelijkheid dragen op de juiste manier. We sluiten vandaag in het kleinste district van Suriname het rijtje af van de gedecentraliseerde districten. Dat betekent dat ook CORONIE, zoals al eerder gezegd is, alle processtappen van het DLGP succesvol heeft doorlopen. Zie hier een pracht van een multifunctionele zaal. En dan wil ik u even terugvoeren naar een paar weken terug in Brokopondo, waar ook een pracht van een functionele zaal, een multifunctionele zaal werd opgeleverd en overgedragen aan de gemeenschap daar.
Ik ben er getuige van en ik ben ook kind van dat district. Dus nog met een grotere trots mag ik zeggen dat ook district Brokopondo heeft voldaan aan alle eisen en de kwaliteit van het werk dat er gedaan moest worden. En waarom ik u terugvoer naar dat moment, is omdat tijdens die plechtigheid, die mooie toespraken en alle mooie organisatie eromheen, kreeg ik een klein beetje verdriet, omdat ik terugdacht aan een project dat wij tijdens het Fonds Ontwikkeling Binnenland, ik was toen projectcoördinator daar, een project hebben uitgevoerd ergens in het binnenland van Suriname. En het was ook een multifunctioneel centrum. Ik wil dit met u delen, omdat we weten, we moeten de realiteit niet uit ogen verliezen. Er kunnen zoveel dingen gebeuren die ons demotiveert. En dan vraag je je af, moet ik doorgaan of niet? En er is heel veel werk verzet, mooie pracht van een gebouw, goed ingericht. En dat was in 2009. En als je in 2011, 2 jaren later, in het dorp gaat en je werpt een blik en dan zie je dat gebouw daar staan, smakkend en snakkend naar hulp. Letterlijk en figuurlijk. En dan gaat er wel iets in je om van mijn gunst. Na zoveel voorbereiding, zoveel betrokkenheid, zoveel participatie, zoveel inzet, zoveel uitgevoerd samen met de gemeenschap. De tiener die op de video orale seks bedreef met een leeftijdsgenoot wordt van de MULO-school afgeschreven. Ze wordt op een andere onderwijsinstelling geplaatst. Ook de jongen die er plezier aan had, wacht hetzelfde lot. Dit besluit zou door de inspectie van het ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling zijn genomen. Ook de jongens die toekeken worden gestraft. De videofilm is via het internet verspreid. Vooral via Facebook zou het door velen zijn gedeeld. Volgens de politie is het verspreiden van zulke films strafbaar. De afdeling jeugdzaken is bezig met het onderzoek. Kijkers, we zijn er aan de Bomaweg en dat is dan in het resort Kwarasang. En we zitten met mevrouw Rajkumari Mahangu. En de reden dat we hier zijn is dat mevrouw Mahangu of het gezin Mahangu toch wel in vrees leeft vanwege het feit dat ze vreselijk last hebben van een buur. En deze buur is niet een onbekende voor hun, maar het is ook tevens een familielid die jaren in Nederland heeft gewoond en thans in Suriname woont en toch wel het leven van deze familie zeer moeilijk maakt. Het is uit de hand gelopen, vaker bedreigingen, vaker heel wat zaken. Maar zondag is het zodanig uit de hand gelopen dat deze goede meneer mevrouw Mahangu en diens echtgenote dusdanig heeft mishandeld. We zullen met mevrouw Rajkumari praten. Ze heeft gevraagd om niet in beeld te komen. Terwijl we met haar praten zult u dus dan andere beelden zien behalve haar. En zij zal ook het interview in het Hindoestaans doen, of Sarnami. En u krijgt dan de vertaling van mij. Mevrouw Mahangu, zondag के कुंची भल precies? zondag के हम लोग यहाँ बैठल रही अपन बालकॉन में. एक आदो खास्ता आयल है, हमारे भाई के बेटवा आयल है यहाँ पे. तो वो हमसे बोले फुआ बोले मांगेला बाजा सुने. तो हम बोली देख हम ना जाने ला बजावे. तो हम बोली जा तू अपने से बजाओ. तो वो गैल बजवा जब बजावे तो वो फेनी करे कि ब्यूरक वो जो हम लोग के मारी सहीगा कि ओके लास्ट है. तो हम गैली दिरक बजवा मध्यम कर देली. इतना पे उ दौड़ल आयल है यहाँ पर एगो कटलिस लेके. मैं कटलिस या एगो जोन ओकर उ कम करता रहा हमरे लगे बैठल रहा. तो कम करतवा ओकर कटलिसिया छीन लईस. तो हथवा में जो कटलिसिया छीन लईसेगा तो उ लगल ईटा बहे के मारे.
ईटा जब बहाइक मारिस त ईटवा हमके ना लगल मतन त्वीद प्लास में एगो बीर के बोतल बहाई से त बीरिया के बोतलिया हमें लगल है और वो बोतलिया फूट गए हैं बालकोनुआ में। ओकर बाद में हमार आदमी निकर के जात रहा बहिरे ओके मारी सहीगा हमार आदमी फ्लो हो गए हैं उ ना उठ पाई से। जब उ फ्लो हो गए हैगा तो हम कोशिश कर ली जाए कि ओके उठावे के तो जब हम ओके गली उठावे के तो हमें बहरे मारे शुरू करी से। तो जब बहरे मारे शुरू करी सहीगा तो वो गरियाई वरियाई के चल गए। बस हम भी एकदम बेहोश रहली। हम अपन आँखी से खाली तैर देखत रहली वो मोमेंट पे। अब कहला जतरा हाँ हम direct school to bel kali 115 bel करी से सांतो दौरप हमें आई लेगा यहाँ पे स्कूल तू हमें कागज दी से बोले मफरो बोले तुझा ए हाबे यो हम गईली ए हाबे यो हुआ सब हमें वो हैक्टिंग करी से एगो हैक्टिंग है हमार मुड़ी में और वो बोली सहीगा कि क्या नाम से जब वो कागजवा तू लोगन वो सब अपने से जाएगा आसेत से लेवे। तो जब हम गईली ही पोस्ट पे मान रख के तो हम बतैली ऐसे ऐसे भैले तो स्कूतवा बोलिस बोले हाँ बोले मान रख के हम अपने जाबे पोस्टवा पे आसेत ले लेबे कागजवा मदात इस निवार हमरे यहाँ सब गल कि ना गल वेट एक नीच डेंस दाख के हमार आदमी गए है दतरा में गए है डायरेक्ट कागज सांतो दौरा प्लीफर कर दी से। जब कागज सांतो दौरा प्लीफर करी सहीगा तो स्कूतू बोले रहा बोले तू लोग नाद्रक माका कर बोले हम लोग आयला। अच्छा स्कूतू ना आयल वोंस दाख के फिर हम लोग गईली ही वोंस दाख के हम लोग सवेरे जात रहीली सवेरे हम लोगन कहीं जात रहीली तो वोंस दाख के फिर सवेरे हम लोग के अनफाल करी से हम लोग के अनफाल करी सेगा बोले हाँ बोले तू लोग हमार कटलिस चोरैले है बोले कटलिसिया जब हम लोग के ना दिए तो बोले तू लोग के आपकी जान से मार ढाड़ब है। अच्छा हम लोग चल गईली आप लोग के बहुत बदरेह करे हैं बहुत बदरेह करे हैं बोले जान से मार ढाड़ब। अच्छा ठीक हम लोग गईली ही दोंदरदाग के फिर हम गईली ही पोस्ट हम जब काल गईली ही पोस्ट हम बतैली ऐसे ऐसे तो हमसे का बोली सेगा स्कूतू बोले चल बोले हम आयला हम डायरेक्ट अली तैर प्ला का घरे स्कूतू ना आयल और आप लोग के तलर स्टाइलिंग वही बाकी स्कूतू अब तलक ना आयल स्कूतू बोले मफरा बोले चल बोले हम आयला स्कूतू ना आयल। ठीक ई सांतो दौरप के स्कूतू दौरप के हम लोग के रिसोर्ट बा सांतो दौरप और वो फिर हम बैल कर ली हालफ दरी तो जोन स्कूतू हम लोग के सखवा ले रहा तो उस स्कूतुआ बोले मफरा बोले हम एक आधो कागज में बेसा बाटी बोले अब तो के 1 घंटा बाद बैल करब अब थोड़ा देर में 24 घंटा हो जाए अब स्कूतू हमें ना बैल करिस और ना स्कूतू आयल। हम लोग एकदम से डर से यहाँ रहिला प्रासी में हम लोग के एक को वैख ना है हम लोग कौन चीज करी अब वही हम मांगेला तू लोग से जाने कि हम कौन चीज कर सकेला। आज जो पर्सन ई चीज करे बा वो कौन फ्राई घूमे हैं हमारे जितना कसाबा पेड़ है जितना भिंडी पेड़ जो हम लोग बोए रही सब काट ढाड़ी से। अब कौन कब करिस कब काटी सवेरे करिस है इन एलखफल हम तो भी फिल्म कर ले कि मनाई जनता देखे कि वो कौन चीज करे है फरनी तक कितना करिस है हम लोग के। अब जैसे बोला अब तो हम बहुत डर में यहाँ रहे बहुत डर में हम लोग यहाँ पे बाटी और कितना दिन से है सर नाम द्रीमांद अब सही द्रीमांद ओके भिन्न भइल है माँ बखेन जब से आल है तब से मुइलक करे कि बखेन में रिश्ता रहा 1 वीक वासत रिश्ता हमार 1 हफ्ता खाली रिश्ता रहा ओकर बात में ना कौन चीज पे तुम के प्रॉब्लम करे कौन सब छोटा छोटा चीज पे सब छोटा छोटा चीज पे प्रॉब्लम करे हम लोग के। हाँ परासी में सब एक दू जने परासी में सबके लाश करे एगो हिंदुस्तानी औरत ओके डंडा उठाए रहा चपलाटी उठाए रहा मारे तो फालक वो औरत या ना है गए काम पे नहीं ओह आवत हो। आप बताओ थे हमसे कि अब तुम के परासी अभी जैसे टॉयलेट खबर करे हाँ हम लोग के परासी जैसे टॉयलेट खबर करे है और तरवाल सब कोई देखी से परासी में जैसे टॉयलेट खबर करे दारू बदल करे होम बहुफ तक कर देवे बहुफ तक कर दे मैं दिन के ना करे रात के करे है रात के करे वो। और जब कुछ आप लोग के बोले तो डायरेक्ट मांगे हाँ, मारे पीते हाँ मारे पीते तो एक मारे हम लोग कुछ ना हम लोगों सब बल से खुद के बिक देला mas koutu कुछ ना बोले koutu na बोले fan oké we gaan optreden mevrouw Mahango स्कूतू बोले वको मसो स्कूतू ना आवे है स्कूतू ना आवे है हमार सख काहे ना मजा है फोर हम मांगेला ये सब चीज़ों जाने काहे स्कूतू ना आवे है इतना चोट हमें लगल है हम दिन भर वही झलवा बैठल रहिला घर में बैठल रहिला लेटल रहिला हम ना कुछ पकाई पाइला ना कुछ खाई पाइला। आप तो बोला था आज तो जन्मदिन या वो तो हाँ सीकर
En uit een situatie met baten, dan denk ik dat aankelijk echt poelen. Ja, maar kijkers look naar moest dik bij, maar dan denk ik dat aankelijk boot poelen en जो in dat blauwe plekken आपके बा. वही तो हम कोंची करी हमें बहुत पेन है बा हम कुछ ना कर पाइला एक को बुन कुछ ना कर पाइला बहुत पेन हमें बा. Waarop het neerkomt, kijkers, waarop het neerkomt is dat de familie zondag wat gasten hier had en muziek had en de overbuurman die tevens familielid is. Het is één groot erf waarop er gewoond wordt en die meneer die 3 maanden in Suriname nu woont, vond dat het muziek te luid was en storend voor hem was, rende met een houwer het erf op en zijn eigen arbeider, iemand die voor die meneer werkt, die heeft houwer afgepakt, maar dat heeft hem niet weerhouden om de heer des huizes, de heer Mahangu, ernstig te mishandelen dat hij zelf flauw viel. En ook mevrouw Mahangu vuistslagen heeft toegebracht. Wat deze familie heel erg vindt, is dat er vanaf die dag aangifte is gedaan bij de politie van Santodorp. En dat de politie het vertikt om op te treden. De familie leeft in angst en vraagt van hieruit waarom hun zaak niet het ernst van deze zaak niet wordt ingezien. De familie vraagt of er iets erger moet gebeuren voordat de politie optreedt. We zullen u wel de plekken wijzen van de mevrouw waar ze allemaal het ongeluk heeft gehad. En dat is in feite wat ze heeft verteld en in feite de oproep doet naar de politie om op te treden in deze en niet een lakse houding aan te nemen in deze zaak. Een distributeur is woensdagmiddag aan de Indira Gandhiweg bestolen van een tas met geld. De man had bij het binnenstappen van een winkel zijn voertuig opengelaten, waarna de dief zijn kans schoon zag om toe te slaan. Op beveiligingsbeelden van de winkelier is te zien hoe de dief de distributeur in de gaten houdt. Toen hij zag dat zijn slachtoffer druk in gesprek was met de winkelier, ging hij er met de tas vandoor. Hoeveel geld er is buitgemaakt kon het slachtoffer niet aangeven. De politie van Latour onderzoekt deze zaak. Het directoraat cultuur van het ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling, die organiseert voor de 7e maal de Handicraft Festival, welke in Palmentuin wordt gehouden tot en met aankomende zondag. U begrijpt het dat vanavond de opening vindt, dus de mensen zijn nog bezig om hun stands heel mooi te maken. Maar we zullen toch wel alvast proberen om vraaggesprekken te voeren met enkele van de deelnemsters. En we ontmoeten zo mevrouw Geronie Koningsverdrag. Goedendag mevrouw. Goeiedag meneer. Ja, u doet ook mee met de Handicraft Festival. Voor de hoeveelste maal is dat? Jawel, ik doe mee. Ik doe wel voor de 2e maal mee met de Handicraft Festival. En competitie. Ja. Wanneer is het allemaal voor u begonnen? Ik bedoel met... Ja, met het maken, materiaal, alles wat u vervaardigt? 10 jaar terug. Hoe is dat begonnen? Gewoon een blouseje losmaken, weer stikken, een hemdje losmaken, weer stikken. En zo is het begonnen. En God heeft dan de rest in me gezet om verder te gaan. Helemaal. En wat maakt u allemaal? Ik gebruik meer textiel en ik maak verschillende dingen. Zoals u ziet heb ik een mamiolaken met slopen erbij. Ik vervaardig panjes. Ik vervaardig kinderkleding. Ik maak Afrikaanse herenpakjes, tassen, kindercommunicantjes. Bikinilijn heb ik, mijn eerste ontwerp is mijn bikinilijn vandaag. Okay. En dit zijn alles wat ik dan verder maak. Ja. En wat hoopt u in feite allemaal te bereiken hiermee? Ik hoop het beste natuurlijk om te groeien, meer bekendheid. En die zijn mijn tassen. Ook heel apart. Dat maakt u allemaal zelf? Allemaal zelf. Okay. Jawel. En dit is een van mijn mooie hoeden. Dat ik ook vervaardig. En deze zijn wat ik voor het eerst ga showen. U mag bijzonder trots op jezelf zijn. Dankjewel. Dankjewel. Maar wat is de droom van u? Wat hoopt u dat het uiteindelijk ooit mag gaan worden voor u? Mijn wens is echt om een stand te openen. Of laat maar zeggen een atelier. Op naam van Nafis Collection natuurlijk. Ja. En als mensen Nafis Collection willen bereiken, hoe is dat allemaal mogelijk? Ja, ik heb mijn telefoonnummer en als ze komen krijgen ze ook kaartjes van mij mee. En mijn nummer is 877 35 53. Ja, en waar bent u nu gevestigd?
Zoals ik zeg, ik heb nog geen ateliertje, maar ik ben wel door telefonisch te bereiken wel. We hopen het allerbeste voor u. En we zien dat u echt veel talent hebt. We mogen bijzonder trots op u zijn. Dank u wel en heel veel succes. Jawel. En je moet ook veel maar speciale knopen, bijoux, die zijn ook even apart. Ja. En deze zijn het. Ja, heel apart. Nee, helemaal. Je hebt echt een bijzonder talent. Dank u wel. We staan hier nu met mevrouw Shirley Tannig. En mevrouw Tannig die maakt er ook een heleboel prachtige spullen. Mevrouw Tannig, how are you? I'm fine. Yes. Is this the first time that you're competing and participating? No. I did for the Inge, and I did the last, what do you call it, the Independence Day? Yeah. All right. And how did it start for you? And when? When You did it wanna start? know? Yeah. It's a funny long story. Okay. I'm a Shirley, and I was not into computers, and I started Facebook. And then one day I said, let me see what's the meaning of my name. By the way, it name's Bright Meadow. So I found this club, the Shirley Club. So I joined the club. I went for the first convention, this in America First Convention, like 3 years ago. And then that's St. Louis. Then I stopped at Miami, and I was just walking, and I saw this stone shop, and it inspired you? no, I said, what can I do with it? So, and I didn't know what I was doing at the time. So I just start, looking on the internet, but I didn't know what I was doing. So, but anyhow, it started to build a fire in me. So it took control of my life. So that's. And what are you making? I'm making, these are actually my first pieces that I didn't know what I was doing. It's all wire wrap, and all of my creations, these are my last, inventions. Finger rings? Yes, Alright. the one here. And then I start to wrap, but this took me like forever to get just the wire around the stone. Alright. It's all wire, silver fill, gold fill, plated. And what do you use? Plated, silver fill, gold fill, copper, but I aged the copper too. And then I coat it. And what is the dream for Mrs. Shirley? Dream to have my own little shop, to sell all things, because the Chinese, they have a lot of imitation product. I want to have genuine rocks, genuine with all my with accessories for making jewelry. And would you say that Surinamese people appreciate it? Yes, but they think the price is a little bit too expensive, but all of my materials I import from outside. All right. And can you make a living of it? Maybe in the long run, but not at the moment. Because everything I do is for tomorrow. Because you can't start something and you expect it to go. Sometimes it go back, but you have to give it time. It's just your baby. It has to grow. Yes, and I have to, build everything I do it on my name. So if you buy a piece from me, it's my name, then I can't just sell junk. Nice hearing that. Thank you very much, Mrs. Shirley, and I wish you a lot of success with your participation at the Handicraft Festival, but more with the competition. Thank you. Thank you very much. De laatste stand die we voor vandaag belichten is dat van mevrouw Carmen Saandam. En ik heb mevrouw Saandam echt zover moeten krijgen om het interview af te staan, omdat ze vindt dat de stand helemaal piekfijn eruit moet zien. Ze is nog allemaal bezig de grote voorbereidingen te treffen. Maar omdat we de werken toch wel allemaal prachtig vinden en vinden van dit moet ze zeker toch wel aan het grotere publiek brengen. Hoe lang bent u al bezig, mevrouw Saandam? Hier ben ik al 2 jaar mee bezig. Ja, en mogen we weten wat het is, met wat voor materiaal u werkt? Paverpol. Paverpol is een textielverharder. En daar kan je eigenlijk hele mooie dingen bereiken in korte tijd. Oké. Ja. Okay. En waarvan raakt u allemaal geïnspireerd? Eigenlijk inspireert hout mij. En ik zou het niet kunnen zeggen, maar ik heb gewoon zoveel ideeën. Dus al die ideeën komen dan in mijn werk tot uiting. En ik zie dat de vrouw centraal bij u staan.
Nou, dat zou ik niet willen zeggen. Nee, want als u hier kijkt bijvoorbeeld, dat is een man, een bokser, dat is ook een man. En daar heb je ook een, ja ze vechten wel, maar ja, dat is waarschijnlijk, dat hoort waarschijnlijk bij de mannen. Of dat, om mannen uit te beelden is dat wel een mooie item. Ja. Wat is de droom? Wat wilt u allemaal hiermee bereiken? Wat ik wil bereiken, natuurlijk succesvol worden. En dat ik een... Merkt u dat Surinamers dit nu veel meer appreciëren, veel meer leren waarderen? Het eigene? Ja, dat merk je steeds meer eigenlijk. Dat Surinamers ook meer van kunst gaan houden. Dit is een beetje tussen kunst en craft. Maar desalniettemin, je hebt er veel voor nodig om bepaalde werken te maken. Ja. Dit is ook wat gelijk opvalt. Kunt u dit even vertellen wat dit allemaal is? Ja, dat is een hoed. Het is niet echt dat je ermee de hele tijd kan lopen, maar je kan hem als decoratie kan je hem in je huis hebben. Want hij is natuurlijk, voor een hoed is hij een beetje zwaar. Maar ik zou zeggen... Waarvan is hij allemaal gemaakt? Het is van textiel en van paverpol. Textiel gedrenkt. En is dat nieuw voor Suriname? Paverpol? Paverpol? Nee. Jullie hebben ook trouwens die, in de hal hebben jullie ook, die beurs hebben jullie ook een beetje belicht. En daar was ook volop paverpol. Dat was eigenlijk alleen paverpol. En ik denk dat het steeds bekender wordt hier. Paverpol is geen gomma? Nee. Nee, met gommen kan je dit niet bereiken. Nee. Daar heb je echt paverpol voor nodig. Ja. Nou, mevrouw Zandam, we zijn echt onder de indruk. Heel veel succes met uw deelname, maar vooral ook met de competition. Ik hoop dat u werkelijk en dat uw droom werkelijk heel gauw werkelijkheid mag worden. Dank u wel. Dank u wel. De VHP zegt in een persbericht dat de voorzitter van de Nationale Democratische Partij, de NDP, de politicus BOUTERSE, met juridische instrumenten de politicus SANTOKHI monddood wil maken in de politieke strijd na de verkiezingen toe. BOUTERSE heeft SANTOKHI naar de groene tafel gesleept over uitspraken die hij gedaan heeft over een vergadering van de Perceel Hoer te Lelydorp op 23 november 2014. BOUTERSE vraagt via de rechter dat SANTOKHI publiekelijk zijn excuses aanbiedt. De zaak is vandaag in behandeling genomen. Nu de zaak bij de rechter in behandeling is, zal de advocaat van SANTOKHI op de eis van zijn tegenstander reageren. De rechtsstrijd wordt thans bij de rechterlijke macht gevoerd. Derhalve zal de VHP-voorzitter SANTOKHI uit respect voor de rechterlijke macht niet in de pers treden omtrent deze zaak, deelt de mediacommissie van de VHP mee.